Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor Mascura. Mascura, van harte welkom. Met wie heb ik het genoegen? Mark van Dorselaar van Stichting Mascura. Ik ben de verrassingsmanager in Hulst. En wij zijn al een jaar of 8 bezig. En niet alleen Hulst, maar ook omstreken. Ja, maar ik kom uit Hulst, maar we doen voor heel Zuid-Vlaanderen. Ja, daar gaan we het straks even over hebben. En zeker. Aan jouw zijde? Maria van der Linden uit Oostburg en ik ben vrijwilliger hier in Oostburg. In West-Vlaanderen. In West-Vlaanderen. Maria, ja, van harte welkom. Dankjewel. Mark, wij hebben 2 jaar geleden hebben we hier iemand in de studio gehad. Kenny Vermunt, een mede-presentator. Klopt. En die bood spontaan aan om vrijwilliger te worden. Ja, klopt. Nou, vertel er eens iets over. Nou, ik was hier toen ook voor een interview en hij was schijnbaar onder de indruk van wat we doen. En ik deed nog een oproep voor nieuwe vrijwilligers. En hij zei, nou, dan meld ik mij aan als vrijwilliger. Dus inmiddels heeft hij ook al een aantal verrassingen aangekondigd. Ik heb daar een klein filmpje van bij. Zullen we daar even naar kijken? Ja, dat is wel leuk. Nou, dankjewel Mark. We zullen even naar het scherm kijken. Goedemiddag, ik ben op zoek naar Ingrid Lauwers. Ja, dat kan ik. Hoi, ik ben Kenny van Stichting Mascura. Ja? Ik heb een speciale boodschap voor je. Zou ik die mogen laten zien binnen? Oh, ja hoor. Ja, we gaan vandaag iemand verrassen. Dat is meneer De Smet. Die zit hier in De Meander. En eens kijken of dat hij er wel is. Oké. Ik ben Kenny Vermunt van Stichting Mascura. Oké. En Oh, ik heb iets leuks voor je mee. Een verrassing. Hou je van verrassingen? Nou ja, ik sta nu al even perplex, maar ja, ik vind het al. Je vindt het wel oké? Ik vind het al, ja. Ja. Nou, dat was Kenny Vermunt in actie. Ja, inderdaad. Heel mooi hè? Geweldig hè, hoe dat je dat deed. Hij doet dat heel goed. Ja, en licht even toe. Want... Nou, we hebben dus een aantal presentatoren, zeg maar. Als wij een verrassing hebben, dan gaan we bij degene die verrast wordt altijd een cheque brengen. Dat hij weet van tevoren wat hem te wachten staat. Dus het brengen van die cheque is altijd de verrassing. Nou, en Kenny is een van de presentatoren. Als ik dan iemand uit de gemeente Terneuzen heb, zeg maar, dan hij is een van de presentatoren in de gemeente Terneuzen. En hoeveel presentatoren heb je? We hebben er een stuk of 8. Oké. Ja. Kunnen we altijd nog meer bij gebruiken? Kunnen we altijd gebruiken. En Kunnen ze bij zeker jou- in West-Vlaanderen. Ah, mooi. Ja. Nou, dan bij deze de oproep dan. Hè? Absoluut. Ja, zeker. En Maria, wat is jouw werk dan? Ik ben vrijwilliger geworden naar aanleiding van een aangifte van een wens van mijn vriendin. Ik ging ieder jaar met mijn vriendin naar Adrie Oosterling in zijn theater in Groede. En dat jaar kon ze niet omdat ze ziek werd. Ze was terminaal ziek. En toen hadden we het plan bedacht dat we naar Adrie toe zouden gaan en dan een laatste wens zouden doen met familie en vrienden en bekenden bij Adrie in de studio. En het was allemaal geregeld en Adrie wilde daar graag zijn medewerking aan verlenen. Maar toen de datum daar kwam was ze zodanig ziek dat het niet door kon gaan. En toen hebben we Adrie gebeld en Adrie was zo bereid om het bij haar thuis te doen. Zo. Dus dat was nog heel erg verrassend. En daar heeft ze zo heel erg van genoten. Dat was eigenlijk haar laatste wens nog. En toen Adrie geweest is, een aantal weken daarna is ze dus overleden. Maar het filmpje heeft ze wel 25 keer bekeken. En ze had het steeds maar over. Dit is een dag met een sterretje. Met 5 sterren had ze het steeds maar over. Dus het was echt een geweldige dag. En naar aanleiding daarvan ben ik vrijwilliger geworden. Helemaal goed. Dus, ja. Nou, we gaan zo naar het filmpje kijken natuurlijk. Ik begrijp dus dat Annelies is niet naar de 2 duiven in Slijkstraatje gegaan, maar Adrie is bij haar ziekbed geweest. Ja, klopt. En daar is dat filmpje van. Ja, Nou, dankjewel dat je dat gedaan hebt, want wij blijven nog even zitten. En we nemen nu even afscheid van jou. En dan kun je op de publieke tribune ook even meekijken. Ja, oké, dankjewel. Okay, Maria, hartelijk dank. Ja hoor. Oké, we gaan Tot even ziens. kijken. Ja. Goedemiddag. Mijn naam is Els Meesters van Stichting Mascura. We komen voor uw moeder. Ja. Goedemiddag. Hey, goedemiddag. Hallo. Ik ben Els Meesters van Stichting Mascura. Wij vervullen de wens van mensen die ziek zijn. En er is een aanvraag van uw vriendin Maria gekomen dat u heel graag naar een optreden van Adrie Oosterling zou willen. Ik heb nooit geen optreden gemist. Echt waar. En van zijn extra programma. Ja, ja, ja.
Ja. Denk ik ieder jaar. Of met het een of het ander. Maar altijd de Adrie. Altijd er naartoe. Maar ja, nu had ik begrepen dat het in uw situatie nog niet meer kan. Ik kan niet meer. Dus dan hebben we Adrie gewoon mee naar hier genomen als u dat goed vindt. Ja, fantastisch. Dus die gaan voor u optreden. Hè? Fantastisch. Dan ga ik even opzij. Kijk, Kijk. paard in de gang. Paard in de gang. Ik mag wel Annelies zijn, hè? Ja, natuurlijk. Dag Annelies. Ik vind het fijn om u te ontmoeten en een keer iets voor u te zingen. Dat vind ik hartstikke leuk. Ja? Vind je dat leuk? Maar je weet, ik kom ieder jaar. hè? Ja, ik weet het. Je bent een fan. Ja. En we zien elkaar graag. Ik dacht, ik ga niet allemaal nieuwe dingen van mijn programma doen. Ik ga een ding in dialect doen. Maar dat vind ik geloof ik heel Dat leuk. vind ik mooi. Dat vindt altijd heel leuk. Dus ik ga eerst een keer mijn les naar opstaan en mijn boekje hoor. Mag een moment hoor. Annelies, dan moet je natuurlijk zeggen als het genoeg is. Hè? Want als je te moe wordt of je bent deur, hè, dat kan ook. Dat ben ik nooit. Maar ik dacht, ga even met iets nieuws beginnen. En dan gaan we daarna de bekendere doen. Hè? Het gaat over Zeeuws-Vlaanderen. Hè? Het is maar een riepje van Anver tot aan Sluis bij de Heuleboom. Je wil altijd naar huis. Een grote bos met toeters en perlon voor jou. Als je nog een groeit, dan had ze meegebracht, hè? Dat snap je wel. Hè? Nou, Annelies. Dit is de dag weer zo sterren. Meen je nou echt? Ik reken alles in sterren. Ja, geweldig. Ja. Zeg, weer een dag meer sterren, maar dit zijn er wel veel hoor. Geweldig. Ik ben blij dat ik dat voor je kan doen. Dat is mooi om te horen. Ja. Vandaar. Dus ik denk dat ik mijn belofte nog waar kunnen maken. Ik vind dat ontzettend fijn. Ja? Nou, de Toch van kliniek genoten. is de beste kliniek Ja. in Nederland. Maken Dus dankzij de stichting Mascura, die doen verrassingen voor zieken en dan ben ik gelijk vrijwilliger geworden ook. Dus ze hebben me lekker te pakken. Ja, dat snap ik. Dat is Niet in één keer zo. doen natuurlijk. Ja, ja, ik ben toch thuis dus. Wat weet dit dan deed ik het ook maar. Nee, dat snap ik. Ik ga nu aan Ja. Sint Maarten Heven. Ja, ik snap het. Ik snap het. Ben je ook in België? Maar ik ben blij dat ik mijn belofte nog wat waar kunnen maken voor je. Dus, Ja, ja. Want dat is Ik hoop dat je ervan genoten ik hebt. heb er Dankjewel. verschrikkelijk van genoten. Ja, we zijn zo blij dat het door is kunnen gaan vandaag. Ja, gelukkig. En dat we het plezier hebben kunnen doen, dat je mensen vervult. Hey? Nou, dan wens ik je het allerbeste. Bedankt voor alles. Ik ben heel blij dat we het hebben kunnen doen voor je. En ik wens je heel veel sterkte. Hey? Ja, dank. Oké. maar hou je nou goed? Hé? We willen je nog niet missen, hoor. Nee, Oh, nee. niet dronken. Ik wil er eigenlijk op. Nee. Beetje volhouden, niet? Ja, zo is het. Beetje volhouden. Nou Mark, fantastisch hè, wat Maria geïnitieerd heeft Zeker. en wat Mascura voor Annelies gedaan heeft. Ja. Ja. Ja, nu is opnieuw iemand aangeschoven. Met wie heb ik het genoegen? Mijn naam is Marian van den Broeke. Ik kom uit Aardenburg en ik ben werknemster eigenlijk bij Albert Heijn. En ja, dus een filmpje eigenlijk over mijn collega Miranda. Een collega over Miranda. Ja. En hoe lang ben jij al bij Mascura nou? 2 jaar zeker zo'n beetje. 2 jaar. Ook door dat filmpje eigenlijk, door het, ja. Ik kwam 5 december op mijn verjaardag, kwam het ineens aan de deur. Oh. En daar was ik dan ook. En ja, daar heb ik eigenlijk alles meegemaakt. En het sprak mij eigenlijk ook heel veel aan. Ja, dat geloof ik, ja. Ja. Ja, dat is heel mooi. En wie noemde je nou, voor wie je dat heeft gedaan? Miranda. Miranda. Ja. En Mark, er is ook een film van? Ja, we hebben dus eigenlijk een lipdub gemaakt. Mensen zullen straks wel zien wat dat inhoudt. En dat hebben we in het Ledeltheater gedaan met allemaal collega's van Miranda. Ik ga er verder niet te veel over zeggen, want Nee. het filmpje spreekt gewoon voor zich. Dus, Oké. ja. Zullen we even gaan kijken? Ja. Helemaal goed.
Alsjeblieft. Lieve Miranda, beste familieleden, vrienden en collega's. Wij zijn hier bij elkaar om de verrassing voor Miranda invulling te geven. En je weet het, want we hadden een afspraak. Samen met Mark, met de Stichting Mascura, hebben wij iets in elkaar gezet waarvan wij hopen dat je dat heel erg mooi gaat vinden. Ik vond het in ieder geval fantastisch. Je moet niks doen. Je moet gewoon blijven zitten. Dan ga ik daar ook in een hoekje zitten. En laat het maar over je komen. Ja? Geniet ervan.
Nou Marianne en Mark, bijzonder hè, dat je dit voor iemand kunt betekenen. Hè? Ja, als je dit weer ziet. Ja, dat is heel leuk. Het was ook heel mooi om het op te nemen. En ja, ze vonden het prachtig. We zijn van de week nog zelf even aan het bekijken geweest. Omdat we dan wisten dat we dan naar hier moesten komen. Ja. En ja, dat is een mooie herinnering ook. Ja, helemaal goed. Ja. Het geeft ook weer kracht, denk ik. Hè? Geeft ook weer kracht, ja. Ja. Mark, voordat we het afsluiten, nog iets? Nou ja, nogmaals, mensen zien nu een beetje wat we doen. Dit zijn maar een paar voorbeelden natuurlijk, maar we doen heel veel verschillende wensen vervullen. En we kunnen nog heel veel wensen en mensen gebruiken. Ja, dat is een duidelijke oproep. Ja, absoluut. Zeker voor de mensen uit West-Vlaanderen. Ja. En dan sluiten we nog af met een filmpje, dacht ik, hè? Ja, want niet alleen wensen en mensen, maar ook geld kunnen we gebruiken natuurlijk. En daarvoor is iets georganiseerd. Dat zal binnenkort in Axel zijn. En van het voorjaar is het in IJsendijken. Dus daar vertelt iemand op het scherm. Op het scherm iets over. Maar dan ga ik zo vast al afscheid van jullie nemen. Okay. Mark, bedankt. Ja. Alle succes. Ja, dankjewel. Met Mascura. En natuurlijk nog eigenlijk ook veel plezier met het mooie werk wat je allemaal doet. En bedankt voor jullie komst. Okay. Nou beste mensen, we gaan nog eventjes naar een filmpje kijken. Ik laat me ook verrassen, want dat doet Mascura ook. Nou, tot de volgende keer. We gaan kijken. En ik haal hem eruit en u ziet nog niets, maar we onthullen het. Kijk. Het is de benefietavond op donderdag 28 november. Een aanrader, 7 uur bij Mooi Vaar. Ah, dat is geweldig. Dat belooft een zeer feestelijke avond te zijn. Ik ben er een keer bij geweest. Het is echt een happening. Van harte welkom bij Mascura.